Goedenavond, het is zondag 28 augustus en u kijkt naar het Zeeuwse nieuws van vandaag. ...70 asielzoekers uit Ter Apel hebben de nacht doorgebracht in de marinekazerne in Vlissingen. Ze zijn daar tijdelijk ondergebracht vanwege de noodsituatie bij het aanmeldcentrum. Daar moeten mensen al weken noodgedwongen buiten slapen. De asielzoekers zijn zaterdag met een bus naar de opvanglocatie in Vlissingen gebracht. Daardoor zijn nu alle crisisnoodopvangplekken bezet in de kazerne. De asielzoekers blijven in ieder geval 4 weken in Vlissingen. Fietsers, e-choppers, wielrenners of wandelaars. Een stukje fietsen of lopen over de zeedijk bij Nieuwvliet lijkt rustgevend, maar is dat vaak niet. In de zomermaanden is de dijk druk bezet. Ja, het is wel vrij druk op het fietspad inderdaad, ja. We hebben er bewust voor gekozen om nog lekker gewoon met spieren te trappen. Maar ja, je hebt wel veel verschillen in het verkeer. Sommige mensen komen op een scooter voorbij, op een wielrenfiets, elektrische fiets. Dus de snelheidsverschillen zijn best wel behoorlijk, ja. En dat zorgt soms voor ergernissen wanneer weggebruikers snel passeren. En wat vindt u er dan van mensen die wel wielrenners een probleem vinden? Want die heb je natuurlijk ook. Mensen die zeggen, ja, die wielrenners die gaan zo snel aan mij voorbij. Dat weet ik natuurlijk niet, maar ik rij ook voorzichtig, dus ik heb nog met niemand problemen gehad. Dus ja, het kan zijn dat mensen dat misschien stoort, maar ja, daar kan ik weinig over zeggen natuurlijk. Dus, ja. En gelukkig is die drukte voor sommige mensen slechts relatief. Dat stoort niet. Er zijn wel heel veel mensen, maar het is goed weer, dus iedereen mag buiten komen. Dus ik vind het wel leuk dat er zoveel mensen zijn. Als je van het Brusselse komt voor te fietsen, dan is dat hier heerlijk fietsen. Dan is dit een oase van rust op deze dijk. Ja, zeker. Een inkijkje in de meest unieke tuinen van Zuid-Beveland. Dit weekend konnen tijdens de Bevelandse Tuintweedaagse. De tuin van Frans Sturm trok veel bekijks vanwege zijn kleurrijke dahlia's, die er ondanks de droge periode goed bij staan. We hebben de dahlia's allemaal iets dieper gezet, zodat ze iets meer bij het water zitten. Regent het een keer, dan zakt het water ook sneller naar de wortels toe. Een stukje verderop woont Ton Altena met zijn vrouw Jopie Koens. Ook zij hebben maatregelen genomen tegen de droogte. Bij onze tuin hebben wij de planten zodanig gekozen dat ze goed tegen droogte kunnen. En wij doen op het huis al het water verzamelen. Dat komt in een groot vat en daar sproeien we onze tuin mee. De tuinen worden dit weekend trots gepresenteerd aan bezoekers die er veel inspiratie op doen. Dit vind ik zo'n mooie tuin. En ik heb helemaal een passie voor tuinen. Zo'n tuin wil ik ook wel hebben. Toch is dat niet voor iedereen weggelegd. Want wie een mooie tuin wil hebben, moet er veel tijd in steken. Elke dag, ja. Mevrouw die zegt wel eens een keer, als ik dan s'avonds nog even ga ze nog even toestoppen. Dat is wel leuk. Zand en grind, dat is wat hier ligt bij voetbalclub RCS. Maar er moest hier een nieuw kunstgrasveld liggen. En hiernaast nog een voetbalveld, maar dat is afgekeurd vanwege de droogte. Dubbel pech voor de voetbalclub hier in Oost-Soeburg, want op deze manier kunnen zij niet aan het nieuwe voetbalseizoen beginnen. Heel jammer voor alle leden dat we in het begin van het seizoen hiermee geconfronteerd worden. Als de scholen gaan weer beginnen, dan wil iedereen weer lekker gaan voetballen en hun eigen ontspannen. En zoals u kunt zien, ja, gaat dit nog wel weken duren voordat wij en de leden hier hun plezier weer op kunnen gaan beleven. De velden worden inmiddels gesproeid, maar de jeugd kan nu helemaal niet trainen en de senioren trainen bij andere clubs. RCS heeft hierdoor nog meer problemen. We missen natuurlijk een flink stuk weer van de kantine. Ik bedoel, een vereniging levert van inkomsten en de kantineinkomsten zijn daar toch een heel belangrijk onderdeel van. Dus ja, daar gaat al zo weer een maand of anderhalf van af. Dat gaan we weer missen. De club hoopt dat de problemen vanaf oktober zijn verholpen. Zomercarnaval! Alleen ik heb het verkeerde pakje aan, het is een beetje warm. Een bijzondere dag in Hulst. Omdat de carnavalsoptocht begin dit jaar niet door kon gaan, werd vandaag een zomercarnaval georganiseerd. En carnaval met deze temperaturen, dat is toch nog wel even wennen. We staan hier in een lekkere temperatuur, een zomersbriesje. We hebben allemaal een korte broek aan, Hawaii-shirten. Het voelt natuurlijk heel apart, omdat carnaval natuurlijk voor ons een winterfeest is. Ja, bijzonder vreemd om het nu toch hier in Hulst te kunnen vieren. Maar ondanks dat stonden de deelnemers te springen om een feestje. We waren blij dat we uitgenodigd waren. Wij doen graag mee en wij steunen zulke initiatieven. Hartstikke leuk.
Het is mooi weer, veel maas, ja, kan niet meer stuk nou. Hè? Ja. Voor mij mag het altijd in de zomer. Het zomercarnaval is eenmalig. Volgend jaar moet de optocht gewoon weer tijdens het echte carnaval plaatsvinden. Je kon dit weekend goed merken dat we aan de nazomer zijn begonnen, want bij de noordenwind is er dan 's ochtends meteen bewolking en vaak zijn dat ook stapelwolken. Die breiden zich overdag dan wat uit, maar lossen ook weer voor een deel op. En bovenal hangen ze redelijk laag in de atmosfeer. Dat is omdat de vochtigheid vaak vrij hoog is in deze tijd van het jaar. Vannacht draait de wind bij naar het oosten en neemt duidelijk af, maar er blijven wat wolkenvelden aanwezig en er komt ook wat hoge bewolking. En morgenochtend is het ook tamelijk bewolkt, met misschien een klein buitje opschouwen, maar het is een vrijwel droge dag en gaandeweg zal de zon wat beter doorbreken. Maximumtemperatuur morgenmiddag 21 tot 23 graden en 's middags een matige noordoostenwind. Windkracht 3 tot 4. Dinsdag is er weer wat meer wind, maar dan is er ook meer zon. Maximumtemperatuur dan rond 23 graden. En woensdag komen we uit rond 24 graden. En 25 graden is donderdag op de meeste plaatsen haalbaar. De lucht wordt dan wel weer wat droger en buien lijken er voor het volgende weekend dan ook niet te komen. En hierna is er natuurlijk weer een nieuwe Omroep Zeeland Sport te zien. Stefan, wat zit er in de uitzending vandaag? Straks in Omroep Zeeland Sport veel aandacht voor het amateurvoetbal in de 3e en 4e divisie. Je ziet in de uitzending samenvattingen van Hoek Barendrecht in de 3e divisie en Goeswee in C en Capelle tegen Kloetingen in de 4e divisie. Een uitzending met heel veel doelpunten. Graag tot zo. En tot zover deze Zeeland Duo vandaag. Nog een mooie avond en graag tot morgen.